Deze heer kwam eigenlijk een bril kopen en die gaat nu voor de auto. Ja, ik denk het, ja. Dat is goed, zaken doen. Ja. Ik kwam eigenlijk om een bril. De kleur is goed. Als je het model weet, kan ik mee zoeken. Fijn dat het opgelost is. Mocht het toch niet zijn, gewoon even komen. Ja, nee. Okay. Dat is 250 euro. Super lekker weer. Ja, vind ik zo leuk. Ja, maar dat is ook. Weet je, die vergeet ze nooit meer. En ik ga natuurlijk op Facebook. En dan heb je ja, hartstikke leuk. Weet je wat we gedaan hebben? Oh, wat zegt u? Dit wordt zonnebril op sterkte. Maar dat vind ik een hartstikke leuk alternatief. Ja, ja. Rob, je hebt een verloren momentje. Dan ga ik even mijn kans. Ik wil natuurlijk even wat aan jou vragen. Ben jij de medewerker die hier het langste werkt van allemaal? Nee, Trudy. Die is 30 jaar, ik 17. 17 nog maar? Ja, nog maar 17. Nee, maar dat is wel heel lang. En, maar jij bent wel de man waar ik heel vaak contact mee heb online. Want jij doet natuurlijk van alles in heel Middelburg. Ja. Dus niet alleen bij Peul. Maar dit is je rol bij Peul. Ja. 17 ja. jaar. En ben jij ook een professioneel opticien? Nee, ik ben verkoper. Oké. Okay. En specialisatie zonnebrillen. Dus vandaag Serengeti-dag. Ja, precies. Ja, wat is dat dan precies vandaag? Want ik zie hier een prachtige auto staan. Ja, Italiaans, hè. Goede zonnebrillen komen uit Italië. Is dat zo, ja? Ja, en Serengeti is de mooiste zonnebril die er is, met de mooiste glazen. En zijn jullie daar de enige dealer? Belangen? We zijn de enige dealer bij heel Peul die dealerschap heeft over deze mooie brillen. En waar staan die brillen? Wat zijn deze hier zo? Ja, 106. En wat maakt deze bril bijzonder, meer? 23 laagjes kristal, meekleurend. Super ontspiegeld en een mooie blue coating erop. Dus eigenlijk alles wat op een zonnebril zit, zit hierop. Kan er een tunnel mee inrijden, hoef je hem niet af te zetten. En kan ik dat betalen, zo'n bril? Wat kost die ongeveer? Tussen de 250 en 300 euro. Dat is het beste, wat geld. Ja, maar als je lichtgevoelig bent en je kan niet tegen daglicht, is dit een oplossing. Zo moet je het zien. En als ik hier nu, ben ik hier bij Peul. En er zijn natuurlijk, laten we eerlijk zijn, in Middelburg zijn best veel opticiens. Ja. Maar, als ik hier nu binnenkom en ik zeg, ik ga van de zomer genieten, straks sowieso is vandaag al een mooie dag. Ja. En ik zeg, nou, mijn budget is, laten we zeggen, 100 euro voor zonnebril. Kan je me dan ook helpen? Ja hoor. Ja? Dat hangt achter je. En we zijn eigenlijk gespecialiseerd in glaswerk, Ray-Ban, verkopen heel graag en heel veel, en Serengeti. En Polaroid hebben we ook, dus voor iedere budget hebben we wel iets. Kijk, en Ray-Ban vind ik zo interessant, dat merk, dat was in de jaren 80 ook al helemaal hot. Ja. Is dat nog steeds? Nog steeds, ja hoor. Kijk maar hier, hele mode vol. Loop gewoon even achter jou. Ja hoor. Kijk. Ja. Het merk Ray-Ban. Ja, dat blijft populair, hè. Dat... Hun pakken gewoon modellen van 50, 60 jaar geleden en dan brengen ze weer opnieuw uit. En dat is Ray-Ban. Dus het is gewoon retro is hot, ja? Heel erg retro, maar wel gaaf. En jij werkt hier uiteraard met heel veel plezier, want anders zit je hier al 17 jaar? Nee. Ik ga altijd fluit het aan mijn werk. Ja, maar dat valt me ook op. Hè. Kijk, het is nu natuurlijk zaterdagmiddag lekker weer en noem maar op. Maar er is hier ook altijd volk in de zaak. Altijd. Het is een goed lopende toko en daar ben ik heel trots op. Dank u wel voor de toelichting. Graag gedaan. Daar heb ik mijn liedje voor, hè? Echt geweldig. Ja, dankjewel. Ja, een verschil. Wat is dit? Wat gebeurt er dan? Wat wordt het beter? Wordt het zo nu nog iets beter in het rood? Blijft het gelijk of wordt het slechter? Ik denk dat deze les aardig zit, Giel. Het gaat niet zo.